De norm is dat de politie 9 van het 10 keer op tijd komen moet bij een spoedmelding. De politie moet er dan binnen een kwartier wezen. Dit wordt in Friesland lang net helle. Vooral op Schiermonnikoog, in Verwedderadiel en op Vlieland. In Heerenveen, Ljouwert en het Beeld docht de politie het wat beter. Maar ook hier wordt de norm net helle. Kijk, wat een ervaring is, zeker ook in Noord-Nederland, want eigenlijk geldt dat voor heel Nederland, is dat door de bank genomen in stedelijke gebieden halen we die norm makkelijker dan in landelijke uitgestrekte gebieden. En dat is natuurlijk ook heel logisch. Dus als je kijkt naar Noord-Nederland, we hebben heel veel veilige gebieden met relatief weinig meldingen, maar die zijn uitgestrekt. Dus dat geeft lange rijafstanden. Daar zetten we overigens al meer noodhulpvoertuigen in gemiddeld. Maar dan zal het altijd iets moeilijker blijven om die norm te halen dan bijvoorbeeld in stedelijke gebieden. Links staat stil. Rechts. Het blauw dreig. Doch ziet de politie naar oplossings. Een burger belt met uiteindelijk de meldkamer. We proberen de gesprekstijd in die meldkamer zo kort mogelijk te houden, opdat de melding zo snel mogelijk uitgegeven kan worden. Een tweede verbetermogelijkheid is waar de politievoertuigen zijn voordat ze een melding krijgen. Dat noemen we de zogenaamde positionering. Dus we zijn continu bezig met de vraag waar kunnen we het beter doen. Opvallend is dat het beeld goed scoort als het gaat om onrietierden. Wils burgemeente Verwedderadiel het een stuk minder docht. Dat zijn dezelfde agenten, dus die doen hetzelfde goede werk. En dan wijd ik het hooguit aan het politiebureau wat wij hier in Sint-Anne-parochie hebben. De komende jaren sluiten verskate Friese politiebureaus. Ook in Sint-Anne. Het dorp krijgt een stiepenpunt. Ja, dat is afschaling. Minder personeel, minder toegankelijk voor het publiek. Nou, dan begrijp je wel dat het lang duurt voordat er iemand aankomt rijden. En dat moeten we nou juist niet hebben.